heb geen onderwerpenlijst. Nee, ik heb ook niks voorbereid. Oh jee. Zo, ja, oké. En ik ook niet. Nou, mooi. Ready to go? I'm ready. Even kijken of jou er nog iets meer bij de... Zo, ik denk dat ik het iets... Zullen we het iets korter houden? Een keer? Dat ja. Niet een omweg gaan rijden, maar gewoon naar de wasstraat en terug. Ja, we gaan naar de wasstraat. Ja. Want hij is echt weer vies, hè? Maar jij was een artikel aan het schrijven. Oh jongens, begin er niet over. Echt, ik heb enorm respect voor schrijvers. Het enige wat ik kan doen is al mijn ideeën in één keer op een papiertje dumpen. Maar inderdaad, ik ben een artikel aan het schrijven. En dat artikel dat gaat over marketing. En dus mensen die marketing bedrijven. En hun invloed op content. Ja. Zeker in de context van een heleboel van onze klanten kom ik erachter dat zij het voornaamste aanspreekpunt zijn voor het maken van content. En dat is eigenlijk best wel raar. Want dat zijn zelden de mensen die verstand hebben van... even kijken. Oh, kijk, nu passen we er allemaal op. Dat zijn zelden de mensen die echt verstand hebben van het product of van de dienstverlening of weet ik wat. Die weten alleen heel erg goed hoe je dat aan de man moet brengen. Ja. En dus ik stel daar ook echt soort van vragen bij van ja, hoe zou dat dan eigenlijk moeten? Zou marketing de eigenaar moeten zijn van het maken van content voor een bedrijf of voor jezelf of wat ook? Of... ja, hoe los je dat op? Ja. En het komt er eigenlijk op neer dat organisaties, dat de meest communicatieve mensen, of mensen die weten hoe je moet communiceren, hoe je content maakt, dat die nou eenmaal bij marketing zitten. En dat ligt natuurlijk heel erg aan hoe groot het bedrijf is. Maar dat zij wel weten wat de tone of voice moet zijn. En wat de indeling moet zijn. En ze hebben nog enigszins achtergrond van hoe je iets prettig kan verpakken. Zodat een klant dat ook fijn vindt om te lezen. Maar, en dat is dus de andere kant van de medaille. Zij maken ook content die past bij hun vakgebied. Namelijk het aan de man brengen van, ja, van artikelen. Nou, het is natuurlijk aan de ene kant... Het is een beetje afhankelijk van wat voor soort site het is. Als het een winkel is, dan is het logisch dat marketing in ieder geval nogal wat te maken heeft met de communicatie. Ja. Want een groot deel van een winkel is gebaseerd op marketingtechnieken. Ja, het primaire doel zeker. Dus dat betekent het verkopen van, noem eens wat, boeken of boormachines. Ja. Maar dat is ook, een winkel is ingericht volgens bepaalde, een fysieke winkel, daar zit heel veel marketingonderzoek zit daarin. Ja. En datzelfde onderzoek geldt ook voor online, voor een hoop van die dingen. Dus het is natuurlijk ook wel logisch dat marketeers zich daarmee bemoeien. Ja, zeker. Ja, en nogmaals, zeker vanuit hun expertise, want zij weten nu eenmaal hoe dat soort dingen gemaakt moeten worden. Ja. Maar ik heb er zeker aantekeningen bij, namelijk van de soort content die zij maken. Ze maken content die helpen de boormachine aan de man te brengen. Ja. Maar eigenlijk begint dan het proces pas. Als je een winkel bent, je verkoopt die boormachine. Ja, nou, hoe kan je er nou voor zorgen dat de klant het prettig vindt dat ze bij jou hebben geshopt? Nou ja, dat zit helemaal in het aankoopproces. Ja. Maar daarna ook van, oh, nou, stel ik zit met een probleem of ik wil de bijpassende accu erbij vinden. Of ik wil weten hoe ik een bepaald stuk hout aan een ander stuk metaal vast kan maken. Ja. Dus bij het gebruik en aftercare na de aankoop, ja, daar zou je eigenlijk ook heel goed content kunnen maken. En dat mis ik heel erg. Er zijn een heleboel websites die gericht zijn op de verkoop, maar niet op wat er allemaal daarna komt. Maar volgens mij zie je dat toch steeds meer juist wel gebeuren. Ja, bijvoorbeeld... gelukkig wel.
Maar dat is ook vanuit een efficiëntiegedachte wordt dat gedaan. Van ja, we willen zo min mogelijk mensen bij onze helpdesk. Fysieke helpdesk of telefonische helpdesk. Want dat kost gewoon geld. Ja. Google, die kan je alleen maar alleen maar een brief sturen als je... Nou ja, die kan je eigenlijk kan je niet fysiek contact mee opnemen. Nee, sowieso niet fysiek. En er zijn een heleboel fora, zeg maar. Daar vertrouwen ze een beetje op, denk ik. Ja. Maar dat is zeker zo. Zeker voor support en zo. Nou, dan is het heel erg fijn als je dat inderdaad in een video kan stoppen. Of in een hele grote, lange, veelgestelde vragenlijst. Ja. Maar, en dat heb ik wel eens gemerkt bij sommige van onze... van onze klanten, hè, die in gevoelige gebieden zitten, en noemen ze wat, de financials en zo. Ja. Die willen bijvoorbeeld niet op een FAQ zetten. Help, mijn login werkt niet en alles doet het niet. En wat moet ik nu doen? Een situatie die heel goed voor kan komen, bijvoorbeeld bij onderhoud of weet ik veel wat van de website. Ja. Maar die vraag die willen ze niet op de website zetten, omdat dat conflicteert met het scheppen van een vertrouwd beeld van het betreffende merk. Ja, ja, ja. En dat is wel een beetje krom gedacht natuurlijk. Dat is eigenlijk wel, ja. Want je zou zeggen, nou, als de vraag beantwoord wordt, dan wek je sympathie bij de klant. Hè. De klant is geholpen. Dan wek je vertrouwen van, oh, ze hebben ook nagedacht over worst case scenario's. Ja, precies, ja. Ik zou dat in ieder geval wel prettig vinden. Ik zou dat ook doen, alleen, nou goed, er zijn blijkbaar dus ook onderzoeken in de marketing dat het verzwijgen van defecten, of daar een hele tijd in elk geval niet mee omgaan eigenlijk, dat ook een werkende strategie is voor een merk. Ja? Een heel mooi voorbeeld daarvan is Apple. Als er iets mis is met een Apple-artikel, dan kan je dat op het forum kwijt en je kan bij je servicecenter langs. Ja. Maar Apple zal... Het moet echt heel, heel erg worden voordat Apple publiek zegt van... Hey jongens, er is iets mis met onze iBook. De kleur vervaagt en daar gaan we iets aan doen. Ja. Dat doen ze simpelweg niet. Dus niet zo openbaar, maar ze doen het wel. Ik heb wel met meerdere Apple producten gemerkt. Was een batterij bijvoorbeeld, die ging heel snel leeg. Ja. Oh, dan bleek er iets mis te zijn met die batterij en dan kon je hem gratis inwisselen. Ja. Maar ze gaan daar niet mee de boer op. Nee, dat klopt. Nee, ze zullen niet een persbericht eruit sturen. Maar die bestanden zijn, of dat soort documenten zijn wel online te vinden, waarin staat wat er aan de hand is. En, dus niet altijd. Het duurt vaak een tijdje. Ik merk dat er dan toch blijkbaar ook een communicatieteam over moet van oké, hoe kunnen we dit, maar bij Apple, dit probleem het beste aanpakken? Communicatie en legal. Ja, ja. Verschrikkelijk. Ja, precies, ja. Nou, kijk, en vanuit het... Ik bedoel, dit is een worst case scenario van wat nou als er iets misgaat. Wil je daar dan ook informatie over bieden? Nou, ik denk van wel, want dat biedt inderdaad sympathie. Maar ook bij gewoon het normale gebruik. En dat is eigenlijk... dat je als merk of als bedrijf je ook begeeft in het gebied waarin je gebruikers zitten. Dus dat je zelf ook, laten we de boormachinefabrikant als voorbeeld nemen. Ja. Dat je zelf ook begeeft in ondernemers of aannemers bedoel ik. Dus dat je naar conferenties gaat waar je vragen kan beantwoorden. Of misschien zeg maar, je een beetje kan verkennen in hoe mensen omgaan met jouw product en wat voor andere zaken daarbij gemoeid zijn. Zodat je dus vanuit dat perspectief ook fijne content kan aanbieden. Ja. Dus jezelf eigenlijk relevanter kan maken online. En dat zie ik gelukkig ook veel vaker gebeuren. Maar die mensen die moeten nog een beetje geholpen worden. Dat gaat nu nog een beetje vanuit marketing van goh, zou het niet leuk zijn als. En dan dat het inhoudelijk net de plank mislaat. Maar dit soort communicatie, hoort dat niet gewoon eigenlijk wel bij marketing? Maar is het niet gewoon een probleem dat marketing zich er nog niet genoeg mee bezig heeft gehouden en nog op een oude manier marketing bedrijft? Zou dat het kunnen zijn? Dat er een soort van conflict is tussen oude en nieuwe vormen van communicatie?
Dat zou heel erg heel goed kunnen. Dat hier gewoon nog niet genoeg onderzoek naar gedaan is. Of dat het allemaal nog even uitgezocht moet worden. Ja, of... Ja. Want ik denk dat er binnen een organisatie van... een boormachinefabrikant, dat daar heel goed mensen kunnen zijn die daar... Ja, die dingen dagelijks gebruiken. Of bijvoorbeeld... ze demonstreren op grote conferenties. En dat zij ook inhoudelijk veel meer kunnen vertellen dan een willekeurig marketingafdeling dan ook. Ja. En dat zij eigenlijk ook meer mankracht hebben om, om online fijne, mooie content te maken. En dat ze meer eigenlijk alleen maar gecoacht hoeven te worden door... door marketing. Dat zie je natuurlijk ook steeds meer. Vaak worden experts aan het woord gelaten. Ja. Dat is ook gewoon een manier van producten verkopen. Ja. Ja, of gewoon laten zien hoe jij je als merk wil profileren. Kijk, er zijn twee manieren om dat te doen. De ene is een expert heel veel geld betalen om een slecht product aan te prijzen. Ja. Dat zie je in de klassieke reclame gebeuren. Ja. Of je laat een expert aan het woord over wat hij echt goed vindt. Ja. Het risico daarbij is natuurlijk dat die expert gaat zeggen van het product wat verkocht moet worden is niet zo goed. Ja. Maar de... Ja, dat je eigenlijk, dat je mensen gaat sponsoren om mooie content te maken. Nou, ik ben dus bijvoorbeeld gevraagd om een webinar te gaan doen over responsive design. Ja. En dat wordt georganiseerd vanuit een content management systeem. Mm-hmm. Maar mijn verhaal sluit niet helemaal aan bij wat dat systeem verkoopt. Dus of wat het allemaal kan. Mijn filosofie is eigenlijk nogal op sommige punten tegenovergesteld van de filosofie van het CMS. Oké. Dus de dingen die ik vind dat het geen feature is, die verkopen zij als feature. De bekende checklist waar we het een paar wasstraden geleden over hadden. Ja. Maar dat is op zich wel interessant. Dus ze willen graag dat ik het doe. Maar ze hebben er wat moeite mee dat ik mijn eigen ding ga vertellen. Want ga jij ook praten met hun klanten dan? Ja, dat is een webinar voor hun klanten. Oké. Dus dat wordt nog even kijken hoe dat gaat gebeuren. Ik ga natuurlijk niet zeggen van... Ik ga mijn verhaal niet aanpassen. Nee, precies, ja. Maar je gaat ze ook niet door het slijk halen, expres. Nee, natuurlijk niet. Ik ga gewoon mijn verhaal vertellen. Ja. En dan mogen die klanten zelf... Die wil nog een eentje achteruit. Wat ga je doen? Ja, ze wil er ook in. Ah. Ze wil ook wassen. Dit zijn natuurlijk de maandagmensen. Die zijn veel minder gewend aan de wasdraad. Maar goed, als je dan zo'n artikel aan het schrijven bent, dan kom je, denk je zo van, dit is ook een los onderwerp en dit is ook een los onderwerp. Dat is dus de reden waarom ik zei van, dat is echt, het schrijven van artikelen, dat is echt een bezigheid. Echt een vak ook, denk ik. Nou ja, dat is geen vak. Je moet het een paar keer gedaan hebben. Ja. En dan word je er beter. Ja, je moet eraan wennen inderdaad. Dat is misschien het idee. Als je het een paar keer hebt. Ik merk het zelf ook. Ik kan ook vaak dat ik dan eigenlijk niet kan stoppen. Dat ik de focus kwijtraak. Ik ga ook even naar buiten. Ja. Om eventjes wat spullen van de auto af te plukken. Ja. Even kijken of dit werkt. Oh, jongens. Zo dan. Tot straks. Ben ik nu weer te verstaan. Hallo, hallo. En ik ook. Ja. Dat werkt gewoon.
ding vasthouden. Zo. Het is gezellig zo. Jongens. Echt druk. Het is gewoon elke dag. Ja, dus volgens mij non-stop gaan die auto's doorheen. Ja, of iedereen die gaat inderdaad even tussendoor. Even tussen de middag naar de lunch. Even lekker de auto wassen. Ja. Ik doe dat ook altijd. Ik wou dat ik een auto had, dan had ik het ook gedaan. Het is pure sociale bezigheid. Heren, goedemiddag. Hallo. Hallo. Ik wou eenmaal het Polish pakket. 13,50 alsjeblieft. Die wou ik pinnen. Ja. Kijk eens, alsjeblieft. Dank je. Pippi. Hoi. Hartstikke goed. Wil je het bonnetje nog mee? Nee, hoor, dank je. Oké. Fijne dag verder. Joe, hoi. Doei. Kijk, stel je voor dat deze mensen nou allemaal video's gaan maken over hoe je het beste je auto kan onderhouden. Ja. Zou toch fantastisch zijn? Ja. Maar je durft te wedden dat de marketing van de wasstraat denkt van... Hé, weet je wat, we gaan een reclamefilm maken en aanbiedingen. Wel. Zit je vast? Ik zit er niks achteruit. Ik heb de wasstraat stuk gemaakt. Oh jee. Oeps. Oeps. Ik zet tenminste achteruit in plaats van in neutraal. Ja, dat kan natuurlijk. En toen reed ik over een of ander dingetje heen en nu staat de hele wasstraat stil. Is die stuk. En iedereen wordt eruit gehaald? Nee, toch? Heeft iedereen nou eruit gehaald? Ja, hij staat gewoon stil. Ja. Nou ja, feedback. Ik heb alleen maar feedback gekregen over dat het te lang duurt. Weer, hè? Ja. Ze houden het wel vast. En het duurt gewoon te lang. Dus ik kreeg te horen van, ja, ik heb het helemaal gekeken tot de wasstraat. Dus eigenlijk... Ja, en daarna komt het echt een leuke eigenlijk. Ja, het komt erop neer dat mensen de helft maar zien. Ja. Anders moeten we het gewoon... net als dat we nu ook al een kant B hebben... Ja, laten we. Gaan we er wat aan doen, denk je? Waaraan? Aan de lengte? Ik weet het niet, ja. We kunnen ze natuurlijk. En theoretisch zouden we het korter kunnen maken. Maar de vraag is of we dan. Ja, of we dan wel genoeg op gang komen. Ja. Ja, nou ja, ja. Of we moeten voortaan vanuit de wenkenbouw weg vertrekken. Naar de wasstraat rijden en dan weer terug naar de winkelweg weg. Ja, precies. Ja. Dan hebben we net 5 minuten aan materiaal. Ja. Oeps. De ketting is gebroken. Oh. De wasstraat is stuk. Ik heb hem echt stuk gemaakt. Dit is... Ik ben benieuwd of ze dan die tweede straat gaan aanzetten. Dat zal dan wel. Nou, we zijn erin. Oh, we zijn erin. Ik heb hem niet stuk gemaakt. La. Ik kom straks met het rekeningetje. Ja. Ja. 100.000 euro. Ja, precies, ja. Ja, je weet hoe het gaat, kettingen. Maar, nou goed, de lengte. Ja, nou, de lengte is dus gewoon echt het probleem. Ja. Dus eigenlijk wordt het gewoon als onacceptabel lang, wordt het eigenlijk gezien. Ja, ja, dan moeten we gaan kijken of moeten kijken of die losse stukjes dan ook echt nut hebben. Want daar maak ik me een beetje zorgen om. Of het inderdaad, of de losse stukjes interessant genoeg zijn. Ja, of misschien moet gewoon het hele concept anders en moeten, ja, we dus niet in een auto gaan zitten en heel lang gaan rijden. Dat lijkt vanuit perspectief van
vijf minuten geleden misschien wel een goeie. Maar misschien moeten we gewoon af en toe een korte videopodcast doen. Maar ja, kort, één onderwerp. Dat zou natuurlijk ook kunnen. Ja. En dat, dat gaat sowieso lukken. Kan dit in hemelsnaam stuk gaan? Zoveel kracht erin. Maar goed, als we dat besluiten, ik zou het wel missen hoor. Het is wel leuk zo'n... Ja, nee, maar ik bedoel... Het is ook heel erg leuk. En het, ik, wat ik het fijne eraan vind, is gewoon, ze zijn er ook mee begonnen. We wilden gewoon met elkaar kletsen, ja, over content. Ja, het is natuurlijk ook zo, als je... En waarom zouden we niet mensen uitnodigen erbij? Ja, als je langer rijdt en als je langs het oude hoeren, op een gegeven moment ga je natuurlijk ook, dat is wat anders dan eventjes 10 minuten zitten. Ja, precies. Je krijgt een soort van kritische massa. Ja, precies. Ja. En je kan inderdaad de ongemakkelijke stiltes, nou, die knip je er gewoon tussenuit. Het is fijn dat we een beetje zitten te staren naar een kapotte wasstraat. Ja, precies, ja. Ik denk dat ik het er even uitknip, inderdaad. Ja, ik denk dat dat stuk het saaiste is wat we ooit hebben gedaan. Ja. Verder weg. Aan de andere kant is het ook wel heel grappig. Ja, vooral de awkward, achtige blikken die we dan hebben. Maar we zijn er nu alweer door. Ja. Oh, maar kijk, aan de onderkant is het gewoon heel erg anders. Zodat die, is een hele zachte borstel. Dus, het is jammer dat ik dat niet kan zien. Moet je zeker eens een keer uitproberen, dat was het. Ja, zeg maar aan de deurkant, dat is een hele zachte borstel, dus niet met die grote zwabbers. Oké. Zo, en nu niet eens achteruit zetten. Nee. Zet ik de camera weer aan. Ik denk dat we gewoon mee door moeten gaan. Jawel, moeten we. Gewoon niet naar de kritiek luisteren. Inderdaad. En als er niemand wil kijken, nou, dan kijken ze toch lekker niet. Even, dan gaan we gewoon een ander publiek nemen. Ga je toch lekker tv kijken? Ja. Ja. Voor €120 per maand. Oh ja, moet je daarvoor betalen? Wij zijn gratis, wist je dat? Moet je betalen voor tv? Ja, dat zeggen ze is inderdaad. Echt zo? Ja, dat is heel raar. Hey, kan je hem op een leuke fotogenieke plek zetten? Oh ja. Toet, toet. Als we dat nou in beeld hebben, dat zou relaxed zijn. Oh, dat rare gebouw daar. Oh ja, oh, dat is helemaal cool. Maar hoe krijg je het daar in bed? Denk als je lastig. Hem, ik zou hem hier op de stoep kunnen zetten, maar... Even kijken. Ik denk niet dat ik hier vandaan... Ja, kan je hem hier erop rijden misschien? Hier kan ik hem natuurlijk neerzetten. Oh. Ja, precies. Allee op. Zo. Nou ja, we gaan een foto ding doen, hè? Precies, ja. Oké. Alright, dan zet ik deze... Oh. Even afkoppelen. Moet eruit. Even kijken, daar zit ik.
En we nemen op. Ja. Als het goed is. Oh, sorry. Hallo, hallo. En jij bent ook te horen, toch? Ja. Ja hoor. Mooi. Daar nemen we ook nog op. Zo. Even gehandels met kabels. Maar dat komt goed. Zo. Foto gemaakt en het is koud, heb ik net gehoord. Ja. Nou, het is afgelopen, hè, met Sopa. Nou. Hij is er niet doorheen, zegt iedereen. Nee, hij is on hold gezet. Ah. Dus we gaan het nu even niet doen, want het ligt wat gevoelig om nu in te stemmen met deze wet. Ja, precies, ja. Maar het erg, wat ik echt een van de opvallendste dingen vond, was dat een oud senator, die nu lobbyist is voor de MPAA. Ja. Ja, voor de filmindustrie. Ja. Ja. En die, ja, Moving Pictures Association of America zal het wel zijn. Ja. Die is daar lobbyist voor. Die heeft op Fox News heeft hij gezegd, het kan niet zo zijn dat die senatoren die wij betaald hebben, dat die nu niet onze wet uitvoeren. Openlijk. Dat is gewoon openlijke corruptie. Is hij nou echt aan het zeggen dat, dat mensen betaald zijn? Ja, ja. Maar dat kan toch niet? Dat is toch dat is een politiek orgaan? Dat kan toch nooit? Het is, hij heeft openlijk toegegeven dat er corruptie bestaat. Dat is het ergste wat hier, denk ik, wel uitkomt. Maar wat helemaal erg is, dat dat helemaal niet eens is opgepikt. Dat is één blogpostje, heb ik daarover gelezen. Ja. Ja, ik heb het gisteren even gehoord. Die man heeft, maar... heeft dat gewoon gezegd op tv. Dat er dan miljoenen mensen naar hebben gekeken. En dat is niet eens... Wauw. Ja, ik denk dat ze deze wetgeving over een andere boeg gaan gooien. Oh ja, er komt nu gewoon een andere versie met hetzelfde. Ja. En ze gaan gewoon door totdat het erdoor is. Want op een gegeven moment wordt iedereen het ook wel weer moe om actie te ondernemen. Ja, ja. Ja, inderdaad. En dat zag je bij andere dingen ook. De heleboel Europese wetgeving die is ook op die manier erin gedaan. Ja. En dan zeggen ze zo van, oké, je mag niet stemmen. Dat is nou jammer. Dat is, je hebt verkeerd gestemd. Weet je wat? We doen het gewoon nog een keer. Ja. En dan hoef je niet te stemmen. Ja, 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 ja. Best ernstig eigenlijk. Ja, het is gewoon... Zo gaat het nou. Maar dit zou, ik vind het echt een hele erge wet als die erdoor komt. Het zou nou, weet je, als het nou alleen maar voor, weet je, Venezuela is of whatever. Nou ja, lullig voor die mensen die daar wonen, maar dat heeft niet zo'n grote impact. Maar dit is Amerika. En als daar iets wordt bepaald, dan heeft dat impact op alles gewoon. Dan heeft dat impact op het internet wereldwijd. Daar is Amerika gewoon helaas te invloedrijk voor. Ja, zeker. Het zou het niet moeten zijn, want het is een maar land. Europa die roert ook zijn zaken met de privacywetgeving, vergaande privacywetgeving. Ja, maar voor online. Maar het grote verschil is dat Europa heeft die doet een hoop, in ieder geval op internetgebied, bekijken ze het internet vanuit de gebruiker. Ja. En Amerika bekijkt het internet vanuit rechthebbenden. Precies, ja. En daar zijn... Vanuit de bedrijven die daar en handelen. Bedrijven in Amerika hebben dezelfde rechten als personen. Ja. Maar bedrijven in Amerika hebben meer rechten dan personen, want ze hebben meer geld. Precies, ja. Dus dat is een beetje het kromme. Dus ze hebben meer invloed eigenlijk. Ja, of in elk geval, de invloed is gebald in één orgaan. Gebaseerd op geld. Als je geld hebt, dan heb je invloed. Ja. En sterk nog, het is nu net ook bevestigd dat je dat dus echt daadwerkelijk ook kunt kopen, dat je senatoren geld kunt geven en dat ze dan wetten voor je aannemen. Ja. Daarover misschien iets minder opletten. Ja, het is te absurd voor woorden eigenlijk. Ja. Vooral ook om te realiseren, zo van, oké, dat is dus een wereld waarin wij leven. Of
raar, joh. Ja, dat is een... weet je, we hebben het altijd over dat je niet, geen zaken moet doen met corrupte landen. Nou. Ja. Onze grootste partner. Ja. Ja, het is zonde. Maar goed, ik hoor overal op de Twitters dat iedereen... of iedereen tweet... oh, gelukkig, SOPA is van de baan. Ja, het is in ieder geval voorlopig van de baan. Het is, ja. Het is wel goed nieuws natuurlijk. Ja, maar het is niet alleen maar... Precies, de slag is gewonnen, maar de oorlog is nog lang niet over. Nee, nee, nee. Integendeel. Ik denk dat we nu extra goed moeten gaan opletten of... Ik las een mooi artikel van een overtuigde piraat. Dat was iemand die had... die was vroeger een downloader zoals we bijna allemaal wel zullen zijn. Hè? Downloaden is iets... En als we het goed vinden, dan kopen we er wat van. Ja. Of we kopen nog meer cd's van. In ieder geval die het gebruiken als een soort van radio. Om eens een keertje een nummertje te horen. Precies. Of een keer wat te ontdekken. Inspiratiekanaal. Ja. En hij zat echt bij, ook bij een online groep. Iets die hun naam was... Downloaders of Buy Music, zoiets. Dat was dus echt een groep die zei van ja, we downloaden... Maar we kopen ook. We betalen voor onze muziek. Ja. En deze figuur, die was daar specifiek op teruggekomen. Die weigert nog te betalen aan muziek. Oh. Of aan de muziekindustrie en de filmindustrie. En daar had hij wel echt wel goede argumenten voor. Namelijk wat hij zegt. Dus ik betaal aan een industrie die mij in de gevangenis wil stoppen. Omdat ik wel eens wat download. Die het onmogelijk maakt. Het schijnt dus zo erg te zijn in Amerika. Dat sommige leraren aan universiteiten. Dat die geen filmmateriaal meer durven te gebruiken in hun presentaties. Omdat ze anders gesuurd kunnen worden door de filmindustrie. Dus die durven geen referenties meer te maken aan hedendaagse cultuur. Hè? Want dat is eigenlijk wat er gebeurt. Dus je mag geen... Stel je voor dat je geen quotes of filmfragmenten van Pulp Fiction mag gebruiken. Dat is gewoon... Pulp Fiction is een onderdeel van de hedendaagse cultuur. Dat heeft echt invloed gehad. Het nieuws is, zeg maar. Maar in Amerika worden dus dat soort referenties worden niet meer gemaakt. Hmm. Omdat je anders een rechtszaak aan je broek kan krijgen. Omdat je copyright... zo ver is het. Daarmee. En dat is echt ernstig. Dus het raakt zelfs het onderwijssysteem. Ja. Maar het raakt zelfs niet alleen dat, maar gewoon de hele cultuur. Dus je mag niet meer referenties maken aan bepaalde dingen. Dat is gewoon waanzin. Ja, dat is echt waanzin. Het maakt dingen dus stuk. Dus ja. Het voegt niks meer toe. Het breekt echt dingen af. Ja. En ik denk dat... Ik vraag me af of ze zich dat ook realiseren. Dat ze zeg maar... Oké, we gaan nu zo op de commercie in... dat wij eigenlijk het verspreiden van de cultuur... dat gaan we onmogelijk maken op die manier. Ja, maar ook het borgen daarvan. Ja, ook het idioten. Je mag niet eens een film noemen bijna. Ja. Dat is toch waanzin? Ik bedoel, dus mond-op-mond reclame zou niet meer mogen... omdat... Dan heeft de film er geen controle meer over. Of de industrie er geen controle meer over. Ja, precies. En daar zit het hem in. Ik denk ook dat het oprecht is dat we op een gegeven moment... naar een internet gaan waar sommige dingen wel toegestaan worden. He, dus dat je dat het reviewen van een film, dat het dan wel mag. Maar dat je dat dan wel in samenspraak moet doen met de eigenaar, met de rechthoudende. Ja, of dat een review mag wel, maar dan moet het eerst... gereviewd zijn door... Ja, dan moet een review gereviewd worden. Ja, nou ja, daar zou het best wel eens heen kunnen gaan. Het is toch best ernstig, hè? Ja, het is zonde. Het is vooral ook omdat het niet hoeft. Nee. Kijk, en dat is wel iets wat ik... Het is doorgeschoten, die hele rechthebbende... Maar het is aan beide kanten ook doorgeschoten, hoor. Ik denk ook dat mensen die nu zonder na te denken... content downloaden en daar eigenaarschap over nemen. Dus de piraten. Nee. Piraten, ja. Nee, ik vind dus dat wat die mensen doen, dat zijn gewoon consumenten. Ik wil iets zien, het bestaat.
Ja, nee, precies. Nee, maar laat me even uitpraten, want... Kijk, wat... hoe heet het, gewoon niet heeft gedaan... Wat de filmindustrie en de muziekindustrie gewoon niet heeft gedaan... Dat is... concurreren met wat er is. Dus in plaats van... Ze hebben geprobeerd... Er komt iets nieuws. Er komt een nieuwe manier om muziek te consumeren. In plaats van dat ze daarop in zijn gesprongen... Zijn ze het gaan bestrijden. Ja, ze zijn gaan straffen. Want, en dat werkt simpelweg niet. Nee, dat kan gewoon niet. Kijk, en het belangrijkste... En dat vind ik naar... Dat ze dus straffen vanuit wetgeving. En dat is... Dat gebeurt op bijna geen enkel vlak. Jawel, drugs... Het is hetzelfde als de war on drugs. Het is gewoon onmogelijk om die te winnen. Ja, precies. En de oorlog tegen terrorisme, precies hetzelfde. Geldverslindende onzin. Ja. Mensen willen drugs, mensen willen terrorisme. Nou, dat nee, dat terrorisme. Willen hun overtuigingen delen met anderen. Maar de... Zo'n heel erg extreme... Ik ga niet eens verder erin. Maar het sowieso natuurlijk dat individuen worden gestraft voor het downloaden van muziek. Terwijl ze, weet je, dat zijn, en over het algemeen zijn het ook nog fans. Hè? Dat zijn gewoon fans van muziek. Ja. Want wij gingen vroeger, hoeveel LP's heb ik vroeger gekocht? 10 in mijn hele jeugd. Maar ik had waarschijnlijk wel 50 bandjes. Ja, vol met een mooie radio. Of allemaal opgenomen van vrienden. Ja. Dus gewoon delen. Maar dat mag dan niet. Ja. Maar het is de vraag hoe het nu verder gaat. Nou ja, ze gaan het gewoon nog een keer proberen. Nog een keer, dan gaat het op een gegeven moment gebeuren. Of de tegenstanders moeten... ook gaan lobbyen en de boel gaan omkopen met meer geld. Dat nou ja, is het enige kijk, wat erop zit. En dit was, sorry, ik was dus een tijdje aan het nadenken. Want dit is wel iets wat... Ik denk ook dat we vanuit dat we het samen het moeten gaan oplossen. Dus dat we niet moeten zeggen van... Ja, jullie bieden ons niet de mogelijkheid aan om het makkelijk te downloaden. Maar dat we dus samen gaan kijken van... Oké, beste industrie... Wij willen op deze manier heel graag jullie content consumeren. Ja. Wij denken dat dit het waard is. Wij denken dat, weet je wel, dat er op die manier geopereerd wordt. En merk dus dat een heleboel indie-labels... Dus ja, joh, maar heel veel mensen... Iedereen wil het. Ja, nee, maar dat individuele labels of onafhankelijke labels... Dat die het ook snappen. Ja. Dat die het ook doen. En heel veel kleine ondernemingetjes. Maar ik zag laatst een tweet van die gozer van... 22 Tracks. Ja. En die zei, het is toch ongelooflijk dat ik muziekondernemer ben in deze tijd. Die wordt dus tegengewerkt. Ja. Maar ja, ik vind het wel super stoer dat hij dat toch wel doet. Maar ja. Het is zo'n onmogelijke periode om iets met muziek te doen. Dat er zo spastisch over gedaan wordt, over die rechten. Ja, ja, het moet echt normaliseren. Mensen moeten weer terug. Hele... al die juristen moeten er vanaf. Ja, gewoon wegwezen met die onzin. Ja, laten we kijken wat... Het gaat over toffe dingen. Het gaat over dingen die mensen tof vinden. Daar ga je toch niet... Daar ga je toch geen juristen tussen zetten? Nee. Dan moet je een verkoper tussen zetten. Ja. Een slimme verkoper. Ja. Nou, of in heel veel enthousiaste mensen. Ja. Vooral. Ben je nou uit beeld gegaan? Ja, ik zit heel erg naar deze kant te lijnen. Maar ik denk dat dat misschien wel het core probleem, de basis is van het probleem. Ja. Juristen. Er zitten juristen op. Ja, en die zijn niet in staat om na te denken hoe je het probleem kan oplossen in plaats van... Nou, nee, die het maken kan straffen. Een probleem. Ze lossen, ja, precies. Ze lossen niks op. Ze maken erbij. Ja. Dat is wel heel erg nou. Dus er is een probleem ontstaan wat er nooit was. Ja. En een industrie ontstaan. De rechtenindustrie is natuurlijk een heel groot... Dat is heel erg winstgevend, hebben we gehoord. Ja. Oké, daar kunnen we. Moeten we daarin, in de rechtenindustrie. Het schijnt...
In elk geval op de korte termijn schijnt het goed flink wat op te leveren. En ongetwijfeld zijn die nu ook hun baan aan het verzekeren. Veiligstellen, ja. Veiligstellen. Ja, ja, van, oh jongens, dit moet niet te snel opgelost worden, want anders wordt de legal department opgeheven. Nee, zo wel goed. Oké, volgende week hebben we misschien een verrassing. Ja. Doei.